Ja, dat is heel leuk, want ik word natuurlijk altijd wel gebeld voor een soort sympathieke rol of komische dingen. Maar dit staat wel heel ver van me af. Maar een interessante rol, leuk om te doen. Niet zo heel groot ook, dus het is te overzien. En ik zing zwart-wit, wat er natuurlijk altijd in zit in de Passion, samen met Dorian Bindels. Ik vind Terneuzen altijd, ik kom graag in Terneuzen, want ik speel hier altijd met mijn voorstelling in Schouwburg. En Terneuzen is gewoon een hele mooie stad. Het wordt altijd een beetje zo weggestopt, heb ik het idee, door de rest van Nederland. Terwijl het is aan het water, het is Zeeland, vriendelijke mensen, goede keukens. Dus ik ben hier graag. Ja, dan moet je toch even terugpakken op een paar woorden die je vorige week zei bij Lubach over het ligt dicht bij Polen. Ja, dat is absoluut waar. Het is natuurlijk een enorm end. Nee, ik maak altijd dezelfde grap. Als ik naar Groningen moet, zeg ik altijd vacht bij Warschau. Nee, het is het gevoel. Ik moest vannacht, want ik moest gisteren op de Musical Awards. En toen zijn we hier naartoe gereden. Nou, dat is natuurlijk niet normaal zo'n end dan. Maar als je er bent, is mooi. Ja. Je zei net al, het ligt een beetje ver van mij af de rol van Pilatus. Ja. Maar kan je toch op een manier wel passend maken voor jezelf? Ja, nou ja, ik ben natuurlijk ook wel een acteur. Dus ik probeer het wel gewoon... wat ik wel mooi aan... Ik wilde niet alleen maar een slechte man maken. Maar zeker in de Passion Hemelvaart, waar ik ook in zit... probeer ik toch wel... Hij krijgt wel wroeging. Hè? Hij krijgt wel... Hij is natuurlijk onder druk van het volk. Heeft hij de beslissing genomen om Jezus te kruisigen. Maar hij zegt ook eigenlijk... Ja, weet je, in mijn opinie is hij onschuldig. Maar wat willen jullie? En dan willen ze Barabbas vrijlaten natuurlijk. En ze willen Jezus kruisigen. En daar krijgt hij wel... hij was zijn hand in het onschuld, maar er zit toch bloed aan. En dat vind ik wel mooi om te spelen. Hoe gaat het met de repetities? Ja, goed, het is heel veel lawaai, je hoort het. Het is heel spannend, want alles komt nu samen. Camera-repetitie, geluid, alles, de autocue, je oortjes, daar moet je ook heel erg aan wennen. Dus je hoort de hele voorstelling, je hoort jezelf alsof je in de badkamer staat, maar je ziet 10.000, 15.000 man staan. Dus het is even wennen, maar volgens mij gaat het goed. Ja. En toch een beetje gezonde spanning ook voor vanavond, of? Ja, ik vind het wel spannend, ja. Van die eenmalige live dingen, dat is natuurlijk doodeng. Het is niet zo dat je kan denken, we stoppen even en we doen het overnieuw. Dus ik vind het wel spannend, ja.